Ja, dames en heren, op 5 juli, jongstleden, opende Frank en Linda van Duren uit Venray een nieuw restaurant aan de Kempweg onder de bioscoop. Hip, trendy, anders dan anderen, maar ook anders dan voorheen. Dames en heren, aan tafel Frank van Duren van 05. Welkom Frank. Ja, even, jullie hebben, voordat je hier in Venray ging beginnen, al 3 jaar het Couscoushuis in Plasmolen gerund. Dat klopt, hè? Ja, klopt. Maar nu zijn jullie in Venray een restaurant begonnen. Waarom Venray? Nou, wij wonen we 5 jaar in Venray. Wij zien ook onze toekomst hier. Ja. We hebben Couscoushuis ondertussen hebben we die verkocht. Ja. Dus daar hoeven we niet meer naar om te kijken. Wat eigenlijk inhoudt dat we gewoon 100% voor Venray kunnen gaan. Oké, voor dus het heeft te 05. maken met het feit dat je hier woonde, je wilde hier een eigen zaak hebben. Ja, het Couscoushuis, even terug naar je vorige restaurant, dat was meer een traditioneel restaurant met een Franse keuken. Maar 05 zeg je is totaal anders. Ja, nou, wat is daar totaal anders aan? Vertel ons eens. Het Couscoushuis, dat was een restaurant klassiek waar alleen maar à la carte gegeten kon worden. Dat hebben wij in 05, bieden we dat ook aan, die mogelijkheid, maar onze focus die ligt op het shared dining. Dus wat laagdrempeliger. Ja, want dat is wat je heel graag ook hier wil vertellen. Dat shared dining, dat is een nieuw concept. Ja, klopt. Heb jij dat bedacht of is dat een rage die ergens komt overwaaien? Nou, je ziet het in meerdere grote steden, zie je het al wel terugkomen. Maar wij waren toe aan iets nieuws. Ja. En wij hadden zoiets van, ja, dat ligt echt in ons straatje, wat wij willen. En Venray is daar ook aan toe, aan dat nieuws. Ja, dat weten we wel zeker. Dat weet je wel zeker. Want dat shared dining, even daarop ingaan, wat is dat dan? Het shared dining, we hebben een hele uitgebreide kaart. Een wereldkaart, dus met heel veel gerechten van verschillende landen. Je zegt heel veel, aan hoeveel gerechten moet ik dan denken? Ja, onze shared dining kaart houdt op een 40 gerechten. Oké, volop keuze. Volop keuze. Maar wij serveren dan kleine gerechten. De gerechten zijn wel groter als de tapas, dus wij zijn geen tapasrestaurant. De gerechten kunnen ook besteld worden vanaf 2 personen. Maar stel dat u met z'n tweeën komt eten, bestelt u 3, 4 gerechten, 5, 6 gerechten, net waar je zelf het prettigste bij voelt op dat moment. Dat proberen wij zo snel mogelijk allemaal, of tenminste zo snel mogelijk allemaal tegelijkertijd op tafel te presenteren. En dan is het eigenlijk hetzelfde als thuis, want thuis zet je de pannen op tafel, je hebt allebei een eigen bordje, de eigen bordje krijg je bij ons ook. Alleen het staat gewoon allemaal op tafel, dus je maakt je eigen buffetje op tafel. Maar begrijp het goed dat als ik een gerechtje bestel, dan wordt dat 2 keer in het midden van de tafel uitgezet, zodat degene met wie ik aan het eten ben dat ook mag proeven. Ja, precies. En daardoor kun je dus veel verschillende gerechten, veel verschillende smaken proeven. Ja, en nou, daar ben je mee begonnen. Wat zijn de eerste reacties? Heel positief. En daar zijn we niet verrast over eigenlijk, want we weten gewoon dat het lekker is. Alleen je moet wel even peilen, het Venrays publiek, past dat ook in het concept dat wij hier neer willen zetten. Ja. Maar daar horen we hele goede verhalen over terug. We horen ook gewoon buiten op straat mensen die ons aanspreken van die en die zijn wezen eten. We komen binnenkort ook een keer langs, dat lijkt keileuk. Ja, en merk je dan ook dat mensen dan ook bewust wat gewaagder durven te kiezen dan voorheen? Jazeker. Ja, dat wel. Ja, en dat komt vooral omdat de ene die heeft bijvoorbeeld coquilles alles gegeten en vinden ze lekker. En de ander zegt van dat weet ik ook niet. Maar ja, bestel het maar, je krijgt er 2. Lust de ene hem niet, kan de andere hem opeten. Maar die vindt hem toch lekker. Ja. Dus ja, dan heb ik het nou over coquilles, maar er staan ook sperrips op. Er staat gewoon een kipsatéetje op, er staat pulled pork op. Je kan alle kanten op. En wat is het gekste wat erop staat? Ja, wat vind jij gek? Ja, dat weet ik niet, dat ga jij nu vertellen. Sprinkhanen? Nee, maar we zijn wel bezig met een nieuwe kaart al. Ja. Kijk, we willen wel regelmatig veranderen met de kaart. We zijn 5 juli zijn we open gegaan. Denken we in het eerste jaar van 4 keer per jaar bij wijze van spreken de kaart aanpassen. En de hardlopers, de dingen die mensen lekker vinden, blijven er sowieso ophouden. Ja. Maar ja goed, dan kan het best zijn dat je dadelijk richting kikkerbillen gaat of zo. Maar ja goed, dat zijn afwegingen. Wat ga je doen? Want je moet een Indian curry, maar dan ook wel een goede Indian curry. Die echt gewoon explodeert, zeg maar. Ja, echt heet. Echt, gewoon goed. Hey, en kun je ook want volgens mij ben je echt heel gepassioneerd als het gaat over de producten die je uitzweert. Kun je daar wat meer over vertellen? Met wat voor ingrediënten werk je bijvoorbeeld? Is dat belangrijk?
Ingrediëntenkeuze is sowieso belangrijk en dat begint bij je leveranciers. Wij hebben best wel wat leveranciers. Ik bedoel, wij kiezen onze leveranciers uit op kwaliteit. Dus we gaan niet alles bij een groothandel halen, maar we hebben een aparte slager, we hebben een aparte visboer, we hebben een aparte groenteboer, we hebben een speciale leverancier voor ons ijs. Je kiest iemand die goed is in zijn vak en niet iemand die een totaalplaatje voor een leuke prijs kan aanbieden. En als je daar goede afspraken met leveranciers, als je goede afspraken maakt, dan weet je ook gewoon dat je altijd gewoon de verste producten hebt. We gaan niet met halffabrikaten. En hoe breng je dat over op je klanten? Ja, proef het maar. Dat proef je gewoon. Ja. Ja. En ik heb me ook laten vertellen dat 05 ook heel erg gericht is op het huiskamergevoel wat jullie mee willen geven. Ja, en dat begint in principe ook al bij een etagère die op tafel staat, of de 4 of 5 gerechten die in het midden van de tafel staat. Je gaat het samen, wat ik net ook zeg, van in plaats van de pannen komen er dan bordjes op tafel te staan. Maar inderdaad ook het huiskamergevoel. Het moet laagdrempelig zijn. Iedereen moet zich thuis voelen. Het warme gevoel. Dat is gewoon heel belangrijk. Ja, betekent ook dat jullie voor iedere portemonnee er zijn? Ja, dat 100%. Ja. En het feit dat jullie bijvoorbeeld ook naast of onder de bioscoop gevestigd zijn, doe je daar ook iets mee? Doe je iets met de lokale ondernemer dus? Ja, we hebben samenwerking met de bioscoop. Dat is oftewel van tevoren eerst bij ons eten en daarna naar de film hebben we een deal van gesloten. Of eerst naar de film en daarna bij ons een borrel pakken met eventueel barbites of iets dergelijks. Ja. Ja. En dat heb je in samenwerking met de bioscoop. Ja. Heb je nog meer samenwerking al in het fanreizen opgezocht? Op dit moment nog niet, maar daar zijn we wel druk mee bezig. Laatste vraag, even tegen het publiek van Venray. Nogmaals, waarom moeten ze echt een keer bij jullie komen eten? Omdat wij een nieuw bedrijf zijn die over 2 jaar, ik durf het wel te zeggen, het beste restaurant zijn van Venray. Nou, daar gaan we je aan houden. Goed. We gaan allemaal even controleren of dat lukt. We wensen jou daar in ieder geval heel veel succes bij. Dank je wel. Ja, merci. Merci.